Hier tussen jou te werken, we zinnen er nog wel even bij, maar we zullen niks zien dat die bewolking meer en meer toeneemt. En vanavond en vannacht heb ik een protte bewolking staan. Meest bewolkt waar een beroende lucht, maar uit toch eens even een beetje ruim, maar staat er gewoon wordt het joen of letter joen en vannacht ik overal droeg. Temperaturen 12, 13 graden in het oosten, 14, 15 graden op de oren plakken en de wind ziet het meer en meer het zuiden op, letter vannacht vrij krachtig in het kust- en waardgebied. En dan morgen de topdag van onze provincie. Na al die evenementen. De PC, het scootzielen, het concours Hippiek in Boetenpost. Nou mensen betreft het. Want het wordt een complete simmerdag. Het wordt zo'n 24 tot 26 graden. Misschien nog wel een graadje hegen. De zon is erbij. Maar er is een grote bewolking. En de wind komt uit het zuiden en het zuidoosten waai. En die is matig of zwak. Maar die kan in het kust- en waardgebied nog eens even vrij krachtig wezen. En dan in de joentijd en in de nacht, dan komen buien de kant op. Dat kan ik buien wezen, maar komen ze op tonger. En daar moeten we dan wel bij rekening mee houden. Maar hoe dat? Topsimmer waar. En dan terug naar de orendagen. Het vooruitzicht. Ja, toen is het vrij sneeuw. Het binnen 3 dagen op berichtje maar zo'n 22 graden als gemiddelde temperatuur. Dus simmerwarmte. Toen is het vrij denk ik droeg. Op sneeuw en buien, ik ben maar kans op tonger. En ze wil het net voor een lange periode stabiel worden, maar de simmerwarmte komt wel weer om. En we moeten morgen weer even in het waarschuwen.